1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In Amerika hebben de Centers for Disease Control and Prevention, CDC, een waarschuwing uit laten gaan over Curaçao. En die is niet positief voor ons. We staan op code rood, zo meldt de Extra vanochtend. En dit leidt ertoe dat de Amerikaanse State Department Amerikaanse toeristen afraadt om naar Curaçao te gaan. De Curaçaose restaurantvereniging CRA deed zondag een oproep om de werkvergunning te versoepelen voor koks en andere mensen in de horeca. Volgens de restaurants is het moeilijk om goed personeel te krijgen. Kenneth Valpoort, voorzitter van de horecavakvereniging Horecaf, is het daar niet mee eens. Er zijn genoeg mensen die willen werken op Curaçao en die ervaring hebben in de horeca. Je moet alleen er wel naar willen zoeken, zo zegt Valpoort. En je moet de mensen helpen. Als we elkaar helpen is dat beter voor Curaçao en hoeven we geen mensen uit het buitenland te halen, aldus Kenneth Valpoort. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que está comendo a bo. De veterinaire dienst op Curaçao heeft maatregelen genomen om te voorkomen dat de Afrikaanse varkenspest op Curaçao komt. Die is nu aangetroffen in de Dominicaanse Republiek. En volgens de veterinaire dienst moet er snel actie worden ondernomen op het gebied van import om op die manier te voorkomen dat de zeer besmettelijke ziekte ook de Curaçaose varkens raakt. De directie van de SDKK-gevangenis doet momenteel onderzoek naar een video die is te zien op sociale media. De video toont gevangenen die relatief onschuldig lol maken en instrumenten bespelen. Maar het gaat de directie niet om de inhoud, maar om het feit dat er iemand in de gevangenis opnames heeft gemaakt met een mobiele telefoon. Het bezit en gebruik van een mobiele telefoon is verboden en daarom is er een onderzoek begonnen naar wie deze video gemaakt heeft en verstuurd heeft. De overheid heeft onlangs een website gelanceerd waarin mensen informatie kunnen krijgen over mensenhandel en mensensmokkel. Het doel van de website is om dit te voorkomen. Mensen die mogelijk risico lopen kunnen hier informatie vinden. De overheid benadrukt dat mensenhandel en mensensmokkel een belangrijk terrein is op het gebied van justitie en dat er in het hele Koninkrijk gezamenlijk wordt gewerkt aan de aanpak van mensenhandel en mensensmokkel. De Extra meldt vandaag dat wereldwijd is te zien dat ook mensen die dubbel zijn gevaccineerd toch nog corona kunnen krijgen. Maar de symptomen bij die mensen zijn over het algemeen veel minder ernstig dan bij mensen die niet gevaccineerd zijn.
Parlementariër voor de MFK, Gilbert Duran, kondigde gisteren op de radio aan dat de overheid binnenkort gaat beginnen met een nieuwe campagne om de mensen te benadrukken van het belang van vaccinatie. Hij stelde dat de hele partij achter deze opzet staat, ook de minister van Gezondheid, Dorothy Peters-Janga. De Curaçaose atleet Taimir Burnett staat niet in de finale van de 200 meter tijdens de Olympische Spelen. Vanochtend, tijdens de halve finales, werd hij 8e in zijn serie en kwam dus tijd tekort voor een plek in de finale. Tegenover de NOS zei Taimir Burnett dat hij kramp kreeg in zijn benen. In Nederland was er gisteren veel aandacht voor Lee Marvin Bonavacia. De Curaçaose atleet heeft zich geplaatst voor de finale van de 400 meter. Die worden aanstaande donderdagochtend gehouden. Ook op Curaçao waren veel mensen heel trots op de Curaçaose atleet en zijn unieke prestatie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.